We hebben al een heel protte berichtjes op een maas betiet. Zo van, kind haast hebben. Nog even het hinder. En dan gaan we los. Ietwer, goeiemorgen. En bliksem, hè? Ja. Krijg je wat eten nou? Hoe lang doet dit al? Zo'n manier. In Jestem ben ik begonnen. En in het vadersimmer heb ik betocht van, ik ga in het wet van. Dus zo ben ik begonnen en op een gegeven moment wie ik word uit waar die zijn wat dosto. Nou, ik zei dan ga ik gewoon mooi op een fiets en dan zie je hem wat toch. Nou, dat heeft het dien. En nou ja, zij is het eigenlijk een beetje ontstaan. Hoe vaak doet dit? Elke morgen. 8 uur. Ja, dus dat is mijn ochtendritueel. Warmer worden. Maar ik wil het nog niet in en ik denk dat het nou op 4 zit of zo. Ja. Even een adem dat helpt, zie je? Zie je naar binnen. Ja, tot het pien? Ja, had ik jou het eerst wel even. Ja. De eerste minuut en dan is het voort. Ja. Dit doet vrijwillig? Ja, lekker. Ja. Lekker. Het lichaam zit weer om. Het is de natuur. Als het in het wetter lijst, dan voel je gewoon dat het, ja, in je bent maar de natuur. En dan heb je nou, soms die de mannen er nog. En dan juist de vogeltjes je boeten. Het is maalkoor hartstikke leuk. Het is, ja, het jouwt gewoon samen kik. Ja. Ja, het is heerlijk. Nou, het schiet heel gezond te worden. Dus de zijn staat top fit van. Hij heeft de hele dag energie. En het schiet goed, daar was er sterk van. Hoor. Het immuunsysteem schiet het goed wat te wezen. Ja. En dan wel eens reacties van de mensen die langs fietsen? Ja, zeker wel. Die denken van, nou, die dogen zeker net helemaal. Maar ja, wij weten dat het goed voor u is en dat we er volle lol in hebben. Dus wij zijn we gewoon terug. Iets van mezelf eigenlijk ik net toch, maar ja, ik ben er eigenlijk spontaan bij rekken. We hebben zo'n prachtige nooisemmer, ik kies iets, nou, daar wil ik bij. Ja, Ja. maar naaisimmer, dan niet, dat begreep ik nog, maar het is Ja. nou winter, hè? Ja, inderdaad. En nou ja, we verleden steeds onze grenzen. Eerst ging in november, toen ging in december. En nou ja, we hebben dus vroegers mooi maken. Nou ja, dat weet ik wel iets speciaals. Van, even een week en nou ja, dat weer even dompelie, dus dan konden we net zwemmen. Maar nou ja, de temperaturen rennen weer op. Ja, ik heb wel eens dat ik denk van het regent of zo, dan denk ik, gadverdarre. Maar dan ben ik erin geweest en dan kom ik er weer uit en dan denk ik van, hé, wauw, clear.